Het is heel leuk, want ik kom altijd een mondje. Oeral. Daar hebben we hem weer. Meidehoen. Meidehoen. Waar haast de boot? Ja, aan de andere kant. Zit vlakbij. Dan moeten we er van die jongen nou eindelijk een keer op, hè? Van die jongens zeg ik het laatste kroosje. Dan kom ik. Ja, dat is ook wel. Maar hoe let gaan we erbij zijn? Nou, ik ben er van die jongen, ik ben er al dat is ook wel. Nou, dan kom ik eerst even op mijn boot. Ja, nou, ik lees hier achter aan de steiger van Portunus. Oké. Ja? Nou, dankjewel. Ja, dan kun je het straks. Dan vlog je we daar weer even. Wie moet dan een keer bij jou het skip heen? Want de eerste keer weet het niet goed, hè? Nee, dat loopt gewoon. Helaas. Dus, Dus ja, nou, maar tot aan.